Erik Bakker, lang geleden een nederlaag met Cambuur. Ja, lang geleden, maar ik denk dat deze uiteindelijk wel terecht was. Jullie krijgen wel de eerste kansen om te scoren. Dat leidt je dan net na. En hun eerste kans is eigenlijk direct wel raak. Is dat iets ook wat je mee kan nemen straks in de na-competitie? Kijk, die eerste goal van hun, dat is eigenlijk gewoon een prachtige aanval. En dat spelen ze heel goed uit. En die kwaliteiten, die ga je niet snel in de na-competitie tegenkomen. Daar moet je voorzichtig mee zijn om te zeggen, maar... het is gewoon een hele goede ploeg, jong Ajax. En wat je zegt, tot aan de 1-0 kregen ze eigenlijk nog geen kans. Ze hadden wel natuurlijk het meeste balbezit, maar er kwam nog niks uit. Maar dan snijden ze in één keer doorheen en dan ligt hij er ook in. En dat is wel iets waar we voor moeten oppassen. Ja. En nu moet je naar Maastricht? Nu moeten we naar Maastricht, ik hoorde het net. Het is een mooi eindje tuffen, maar ook voor hun. Dus ja. Ik denk dat jullie daar wel wat recht te zetten hebben. Want op zich, die wedstrijd geven jullie echt helemaal zelf uit handen. Je verliest hem daar, wat helemaal niet nodig was. Ja, dat is lang geleden. Maar inderdaad, we stonden volgens mij 1-0 voor en er was weinig aan de hand. En toen eigenlijk door persoonlijke fouten dat we nog 2-1 verloren, geloof ik. Maar goed, thuis hebben we een hele goede wedstrijd tegen hun gespeeld, denk ik. En wij moeten de vorm en het spel van de afgelopen weken, als we dat vast proberen te houden, hetzelfde proberen te doen, dan moet het tegen MVV gaan lukken. En we hebben er heel veel vertrouwen in en daar moeten we ook niet voor weglopen. Maar we zijn wel op onze hoede, want in de play-offs begint iedereen weer om nul, hoe slecht MVV de tweede seizoen zelf ook heeft gepresteerd. Is dit nog een deukje in het vertrouwen, deze wedstrijd? Nee, we weten gewoon dat Ajax heel goed kan voetballen. En dat hebben we vandaag ook weer gezien. En niet alleen aan de bal, maar ook zonder bal zie je dat zij op een bepaalde manier druk zetten. Zoals wij ook vaak tegenstanders vastzetten thuis. Waardoor wij vandaag moeilijk aan het voetballen kwamen. 10 dagen vrij en dan gaat het beginnen. Heb je er zin in? Ja, zeker. Daar gaat het eigenlijk om, hè, het hele seizoen. Dan gaat het er echt om.